Zeker veel geld. Alles moet, de transporten moeten overgereden worden, alles moet opgebouwd worden, personeelskosten, ga maar door. Dus ja, en nu mocht het weer afgebroken worden, zonder een week inkomsten. Haast alles wie al kleerzet, maar de boel is lieke het weer afbrutsen. De merk in de Westereen, die het waasde losgingen zoeken, gaat vanwege inbraak en vernielingen net terug. Stroomkabels doorgesneden, vernield, wat kapot kan, ging kapot. Achterlampen van een attractie zijn gesloopt, er is niks van over. Bij een slot geprobeerd in te breken, bij een kassa, ja, ga maar door. In eerste instantie liep het er niet op mijn naam, maar later op de dag bleek er een muziekinstallatie te missen. Ik binnen de verskate reclameborden uit het dorp verdwenen. Omwenners reageer je schokt. Oppakken en opsluiten. En goed opsluiten. Hij wil een goede straf hebben. Dit is mooi voor de jeugd en wat beiden moeten dat nou overbrengen. Ik ben hier een langs, ik tel wel eens in uit ondergang in de kermis. Dat vind ik veel zo mooi en dat we voor de jeugd, en daar is hier nog voor de jeugd. En die is hier te wassen uit de kermis eten weer. De politie bezocht op het stuit camerabeelden. Daniek had in elk geval onjef te dienen. De vernielingen lieten een soere smaak bij hem achter. Ik weet niet, ik hier ooit nog weer eens een kermis wil organiseren. Dan mag een ander dat doen. Maar over het algemeen in dorpen, ja, het gaat altijd goed. Maar ja, het moet een keer misgaan.